Stand up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Arki man, Luku man, Nana Sasa Bhaijo Kromo we wato wispo de young want to we baro di anyusu Sranan San E Psa. E barrio di we bar di oost go met west, north go met zuid. We speed of mama serna ari banyi sturu de ko arki on want to San E Psa en mino hoop tak we nya frigiti nyam. Je verstaan. En misschien jangan berarut. Ja, Mas Gambo. Ja, kosubi wa bar ala desma orina trasi den diaspora semua. Senang saya sa e baru odi. En je sabi ja ina kondre bepaalde man leksa Mas Gambo lop taki tak bepaalde mai taksani el stegi da hier amate furu mai biluge mo ko laide wirete. Ma unu senang saya sa natuurlijk tide wo takatori. En aksunu ala desena mandi tantrasi hari bangi ko isturu watide toro taki ano so Mas Gambo Asasante. So, dan I abuan tu mang masara asabina, masara sampi, ya boufa, ala demandati anga misi de bay, ya mino makata pene no, mano belangrijk. Anders even belangrijk aan een botamede. Dan desma dat die vindt a presidente wet tumsi furu a dorosi e kabamoni fa kondere. Dan dadelijk me een pota contrari, me een pota context me kuluku. Of wat suma ik bamoni fa kondere, nga suma nek bamoni fa kondere. Je verstaan. Ja. Want Jimmy tori bara. Ja, maar natuurlijk masara sampi wie e karme masara sampi I lop leg uit dat van presidente gue en you ne gue wan I loba volk je doet aan volk. Maar dan me vraag me af. Tenminste, Sranan San E Psa e actie. Sai you go doen naar Armenië. En die you go dape, dat die kom, je hoort persconferentie wil leg af volk, sai you etaki, smai guadorosi, sai go doen dape. Ook toe, we actie assembleelid boven, we actie assembleelid boven, we actie Asabina, we actie den sade go doen naar Zwitserland. Ide kom baka, u leg uit, leg haar volk uit, zij go doen dape. Jouw persconferentie, leg haar volk uit, want je go dape, na moni van volk, e pai arrestju na ala de to dati. Dus, die kritiek, toch dat president gue, natuurlijk, maar dan mij kom, aan mij kan ontwikkeling naar een bepaalde tori. En zo Mas Gambo. Asa tor de want masara sampi mwa aksi wansani. Cholistem luku de sanfi. I love you, I work of you, I do fi. Dan solis me vraag me eigen aftaki. If na gralanti kulto so de. Ja. Of if na awan pakajaro so. We tak tori gewoon tapuku. Dus dat die. Je verstaan. Want luku waarde en normen. En wan San Diego bayan nu creëren. Ja, ja. Je kwetje kangen. En in ma onderhouding. Natuurlijk. En if je ma onderhouding. In om toe bepaalde sani. Maar alle demandes die eventak a presidente we disi dati. Mi opiji stel want to vragen. Ja. Onder suma a buitenlands beleid efadon. A buitenlands beleid, ja, een minister voor buitenlandse zaken. Maar moro biji aansprakelijk suma voor a buitenlands beleid na a president. Ja, maar een probleem de mas we abi Mas Gambo. Die man partij. De voorzitter de de voorzitter de mandisi. Ja. No man guadoro sei fu cha ye piconji serna. Dus dat die. No waf de tu. Wap de president tu era. Ja. Ja. Isabito. En dem sabuan sani taki a president disi. Te taki. Im sapsa taki. Natuurlijk. Want a president disi ga garanti kurtoso. Te on te. Ja. Voor collega verantwoord toe af. Ja. En dat belangrijk, president, de man van Konde. Ja.
De go dorang het. Ja. Dus de Luku, masaragam, te jullie Arki de Mansi, Sampi, Bofa, andere maraso, lek zei taki. Dat de voorzitter van de man, de bemangwe, de baftanja zo, a president disi, toch, lek zei taki, a buitenlands beleid, a man moest go dape go stak aan de man fusit, a kondre, dat de man sapsernang, de man moest sapsernang, wereldwijd, dat te umeki bar dat uwan wa yepi, Ja. dat we kisa yepi, IDB, Islamic Bank, alle de man dati, na dorosi, en yepi fuchari kondre. Dus ama moest go doen tori. Maar jullie assembleelid, je legt uit noemen, je legt uit alleen voor broeia kondre even, broeia asana volk, maar asana volk, no lau yara masaya. Nee, want dat die Luku asan fini, dat je shitaki ta president dis guadoro, e konanga yepi. Natuurlijk. Want alamala me karwa uneng, masara sampi. I verstaan, u zorgu dat u ondersteunen een populistisch beleid. Ja. Want beleid pe, je afvolk bredanga pre dat we hoorden zoet. Ja. I verstaan, na dat na libi. I verstaan, masara boven wala mala. Da wala mala zorgu, me kutaka sanlek fasa mustaki. Want we jimati brono. E verstaan. Zorgu taki a kondres dan 4,5 miljard schuld. Ja? Ja. Tanga 2035, we paya mandat ete. En we werken mee aan ini. Ja. De ophoudvinga soort van voet dape. Die demands kan ook de ophoudvinga tak mino werken mee ne. Ja. Ja? Maar zara bouva. Janga tante Jenny, we werken mee dat hoeft eruit lopen. Dat is zo. Uskater Centrale Bank, Bosparbank, alla de santi, maar we contact de sandati. We luku taka presidente gadoro, fu yepu no, fu fen yepi, fu moto na negoci saude, so chara poti, volk dis go poti. Dat tidena de, da in foyar ting, da ma mek moeite wek, moto na dipi, da no bon, want o win verkiezing, fu bekalade sma. Voor Boris Manning. Dat na issue. Want tanga no. No one voor nu no makata op een podium contact soort beleid voor. Nee. No one voor nu. Leko udanga de fake account escrif wan lobana ba. Wan lobabau. Escrifi. Denk dat a volk dis na volk voetak. En na volk dat de jamorara. Helemaal niet. En daarom was er Gambo. We aksa volk. We moesten aksa volk. Disi, zijn volk, toch? Ja. Toch? Ook stem, toch? Ja. En 5 stem. Hoe stem je? We aksa volk dat. Zo. Jere jas. Voor zijn de meki, je go stem. Juist. Dat doe aksa volk. Wat zit ik? Stem na een democratische rechtszaak in een borgo zij door 18 jaar. Na een leti sayu abi. Ja. De no kantaki, ach, de ne do not jimmy mine stem. Nee, dat fout. Ja. Voor zijn de mek je stem, dan me je apichi. Je stem, ano omdat iloba amandati. Of iloba misi dati. Of je stem taki, me ofenwan woroko te mi stem. Dus na so persoonlijk sani. In een stem voor dati. Of me ochis wan grond te mi stem. Want dat temi ta minister grond tori. Minister mi stem yara, di wan grond. Mi stem die you. Mi stem di you, di wan grond. Asan ne woroko so. Dat u tak grond tori, me ku borga san kapchi mo. Tewe tak grond tori de shitak no in wan borgu. Odia 18 jaar. I kan go online fugo. Registreer, fica kuin aanmerking voor een grond. Fica kuin aanmerking voor bouwen of zo. Fica kuin aanmerking voor een osso. Anga de sandati. Maar na online in godwen. En i baga chamus boom. Natuurlijk. I verstaan toch? En sami ete you jaso. U kan brief me. Want if capaciteit you, dat mag snetje TV boroko. Ik kan brief capaciteit want de toe eteen wan olo. Je verstaan. Dus daarom ik tegen go stem.
no stemt op een persoonlijk voordeel. Stemt op een algemeen tori voor ontwikkeling. Je stemt je een programma. Je stemt je een programma. Je no kan go stem dat je go stem voor puro man. Voor go je man amnesty. Ja, sanati mo stem. Niet toch? Mino denk mo stem ja sanati. Mino go stem voor je man amnesty. No man. Mino go stem die man die ebe kritiseren man die echara konder kafesi. Die den sorgo. Tak den pota konder go ina dipi dati. Dama abiji man die se mek moiti. Voor pura kondere. E kondanga ontwikkeling. En kansen voor een ieder. En minego stem, je een vrouw, staat op beloop stabiliteit. Nee. Van mij kan go stem die afro. Mino go stem die een vrouw die no lobby stabiliteit. Die tijd no takuno kanya stabiliteit. Die samen nga masara bouter se teka kondere abarang een kursu twee takte. Dat is kateren talanga de linmonelek de no debadede. Ajesa na kapujari de bede. Minego stem die een vrouw, sali was schuld abra 4 miljard. Ja. Salib ji regering disi. En tanga no a vrouw ne kon jon pota kwelu kuno. Na dis uduna nga money dati. Want ano def shi. Isabi to. Want dan mi o karde san kon. Ubo train bio rei. Saba fabrik bio meki. Ala de tora. Ethanol bio du. Ala de san dat ubo du. Maar zou du. Dat na ora spotu. Ja, wansa no model uit. Ze hebben fouten gemaakt. Maar in ik leg a volk uit. Soort fouten meki. Dan moet je stemmen etap. Miro kan stemmen. Nee toch. Als je niet tot 1 keer kan komen. Luku te beji onze vader. Ja. Je actie a de berede. Ja. En je beji pardon toe. En in toon berouw. Ja. Fikatjes pardon. Natuurlijk. Natuurlijk, Sasa en Euroko. Maar if je no man doet dat dat je kon tegen me, walo achterbak sanif kon chisme baka. Nee. Fi kon yang. Nee. Kon scatter, kon pori. Nee. Isabi, wajarte wan politiek leider beta kwe nyame baka. Isaba tor dat. Ja toch. Bueno. Na geleden van vrouw. Ja. Ades ma fa exi dape toch. Bueno. Dus unu van programma die si we leg a volk uit. Dat tego stem biruka programma voor de man. Toch? Im Luku suma dina organape if nasref exi. Ja. Want if nasref exi van 4 miljard. Ja. Dat in stem die man aan doen. Want de man be man biji pai a money dati. Lasta no. Dat die? Lasta no. Dat die regering die skono go met moeite na IMF. Want de bega IMF tot op. Ja toch. Dat is abito. Dat de licht IMF op aan 80 miljoen. Dan de regering die skon pai a pai man. Die moet pai asla. Isabito. Die moet pai asla. En isabo me pai. Alla juru te de man die skon a regering. A regering de kona de baka mus go losan op na go we go nga baka moro we nga baka. Want pakket ne check ko vooruit. Nee. Helemaal niet. En het jaar komt vooruit. Ontwikkeling het jaar komt vooruit. En ontwikkeling de kona kansen voor je kinderen, kansen voor je kleinkinderen en je overkleinkinderen. De kans dat a regering die creëert je voor zorgen, no denk je wang. Ja, na mij de zondvloed. Isabi, Tamara tino de moro dat de chifi da way, de no da worko, dan a disi dan pakket, want pakket einde kwam de jaar. Natuurlijk. En de pion neem je kwalijk. Lik wie sma. Want dat ting kom bij en dat je de moro. Nee. Dat pion tegen me dat je na sandis mi pa en mi maligima baka. Zo ellende. Na a regeren dat die. Juist. Ja toch? Ja. Dus de man neem je kwalijk. En you, daarom dat you moest je een boek gebruik je verstaan. Want 2025. Ja. Kom. Is cruciaal. Ja, tuurlijk. Ik raad het op. Want je ziet, Masara Gambo, we zien ook toe. We tak over a president die zegt wat door ons. Maar daar akkombaka. Want je ziet no, zij heeft corona. Zo. Sa de man ook doen na corona. Maar ko Luku fosi. Yes. Zo. Dat je shitaki na een eripje instituut op het tapet. Ja. Want zo trainingscentrum. Isabito.
Ja, landbouwscore, kukaren en deng. Juist. Want landbouwscore de yo leer pran Marcusa mano. Marcusa wa yo leer prani. Nee, alles. Morosani, yo leer prani de moji de technique. Dus kouta ki mi sabi pchite, mina mi pa mi ma, dan be waka 4 kilometer gogo pour gronyang. Ka oso. Ja. Dan de technique die de moji no, alete bakaucho. En dit is nou sa president dat de Rossi, dus buitenland is steunen. Nanga dorose yepi. Want demandi si masara sampi, masara boufa, anga demande leider funu, no mango of chara yepi dat konji sernang. Ma padis kango. Ja. Ja? Ja. Akango da chakon. En ano dati we chakon. Acha omensan kongba. Isabito. Je bedoelt dat je Luku EMF dan u ronde af. Ja. Dat u dombong, u do lekker inflatie dringen terug zou creëren. Ja. Isabito. Paima zou creëren en los af. Kar kon je mee. Ja, ala de tora ti mas Gambo. En mi etaki yung Luku sa appreciate de de Rossi en sa chako. Ja. Dus in Luku, want if je legt sa uit, dat gerleki, je legt voor uit dat appreciate en busan. Maar dis no, busan baka toch? Dat moro. Je ziet moro san dik. En Sepsa, dat president, hij go moro fara. Dat hij bemoei naar onderwijs. Ook toe. Ja? Ook toe. Hij bemoei naar onderwijs. Dus de kansen zijn er. Ja. De kans biji vanaf yosi. Ja. Je bijtjes kans. Dus aan creëer een situatie in een konder dat de kans dat je vanaf je yosi. Daar komt moro biji. Isabito. De Luku fa pa di se gedra gezelf tussen de chi. De score op chi. Ja. Zo, dat is dati. Ja. Dat die Luku moro fara. Dat de opé de wan de grof wan. Ook dat en zo. Ja. De man de qua universiteit. Middelbaar score. Middelbaar score. Anga de saati. Ja. Dat kansen te jiden. Ja, natuurlijk. Maar doe met de ba NOB dit doet ook. Nou, we na ja, na NOB tor met Ja, taki. ja. Want in bereken tak daar regeren die stek abra NOB be bankroet. Ja, beklaar. De no ba noti. Nee, beklaar. Maar no ja bi studie financiering. Je ikapai fi camera if je tawan presi. Iwa i PJ, iwa abi vriendin, iwa Ja. abi eji camera. Ja. De is financieren Ja, dati. je kan bij laptop. Ik kan bij je laptop Voor studeren. Alla de mogelijkheid daar. Ja. En no be daar. Nee, De sandat no be daar. bepaalde man, etap de ai. De etap de ai, wanneer je chasan nati, ook de bepaalde assembleeleden. Ja. De De etap de chief ai. daarmee gebruik vindt toe. Ook toe. En De chief daarmee gebruik vindt. De mans na awari domme. Je tak is na laat hem tak van patjouw toe ara. ik was er gewoon misschien wat de kon op televisie kon leggen. Van Nederland DC. Maar de chief studeren in Nederland. Ja. Ja, bedoel. De chief studeren in Nederland. dat. Anga umoni. Ja, dat is door dat. Nanga umoni. Want dan ben ik zo'n salaris toch. Lip van salaris. Salaris. Ama je piskater. Ama beda en hato. Ama die etak. Ama beda en hato. Ama je piskater. Ama skater Suriname timber. Ama skater West Suriname. Kijk de maas nog wat Jim 69 man. Hallo. Dus alle dit door dat die de mij leggen dat je hoort volk voor de gek wat volk dat sabe. Sranan San E Psa sabwel. Unsabi. Sabwel. Omdat sane sende met unsabi en ukata taranga ukan nakatapu bos. Ja. Vanaf takte kom ik mee. Ja. En usapa beter na bekwetje de chifu kombidi. Ja. Tide na de de bom. Next nummer die wingri. No bede. Dat is sabe toch. Sigaret servi bego bayinere. Jere nou, je olip sigaret even. Spijsolie no bende. Nyauli no bede. Sukru no bende. Sukru no bede. Soutu no bende. Soutu no bede. Ayu no bende. Ayu no bede. Merki Tata no no bede. Merki bede. No yo. Dat ben je de kou kunu. Dat kou sa je bekwe. Dati. Dati. Jij bent fenip chikau merchi. Ja. En daarbij. Jij bent gona merchi baba. Ai. Of een merchi buro. Ja. Dan mijn rantsoeneri. Want zo mensen maar bij een merchi. Dan mijn tijd dat ik kan komen bij toelies. Dat heb ik meegemaakt. Dus dat is. Snap je toch? Ja. De zogenaamde revolutie. Dat idee. Wanneer moest stemmen op tapu. Ja. Tapu een losse leider.
Body leider amnesty. Ja. God forbid, hoe kabatuba. Maar Gambo, je moest tegenvallen als aan is. En je tegen je ook toe. Je moest sabi mo tegenvallen. Hier nou, de mij tak over president ik wat buitenland, toch? Dat hij de maandelijk Sampi, Sabina, Bouva en de manati. Maar minister voor openbare werken. Ja. Amagwata dat toe. Ja. Maar amagwata dat direct. Ama leggen ze doen. Amagwata kan minister dat voor infrastructuur. Juist. Je ziet dus afgelopen moest sabi. Amagot zit door dat voor de passie infra. Iyama da smaka dompo taki yama doti ne puru di sanga dati. Nou een probleem die alle regeren hebben te maken met asandisi. En de regering is een bouwsubsidie safri af. Die sabi na umu sabi no. Me kupotu ede kona wan food zorgu taku abuan boom dot beleid voor puru doti. Die sabi wan. Je bedoelt dat boom voor sma onder komoro bevolk. Moro oso kong. Dus de sansebe do fosa per nasi tak je bron doti. Maar isap sami merk op. Dat mim die de parama mee. Want to para per nasi de ma serve ruim de doti op. Oké, dan die de ma agrania. Isap het ook. En a federatie, a para federatie. Isap het ook. De mandati met een president en ala de tordi staki en een minister uwi de ma fale anda pa Holland aksamantak ma da se sanga doti de ja ama ji volmondig ama bekend ama tak adoti san na wan probleem san op wan oplossing van hoe doen want isa belasting toch amundi si even furu atramu even moro weina. Dus de minister Financiën moest go wedi kom. Luku Samuel die prioriteit. Adoti a prioriteit. Maar dan, me bedoel dat was er na man. Dan me ku haru anu sata puati. Me ku luku fa uka yeb gomoro far. Isabi. Uiteraard de man pai worko man nanga de sandati. En a minister tak tu tak so af de dot wajima ap shat blok. So af de man ap langa blok. Dat is begrepen. Ja toch. Maar, moet go luku en de ondernemers in de districten. Isabito. De mati moet go luku en fasifado bondur de serf kawan. Want if je seri nyang, je ser kuruntu, dat dot in okatei tapu. Je verstand toch? Dat we bijdragen we liever dat we zorgen dat we op een schone omgeving. En daarom ik noem een minister voor Milieu. Maar dat ding actie nono over de tori visie. Je verstand. Ja, begrijp. Zo. Dus dat we verstaan, zou we leggen uit. No mek no one smaak on die successief nee die collectie uit dan die. Want door gebruik dat den dat saka. Door gebruik verkiezingssteun. Is dat het ook. Maar dat deed nog tegen met de soort ontwikkelen je jakom. Dat die? En je leg me uit van je poeren. Alla dit door dat die. Je begrijpt ook. En daarom is dat minister Noor Mohammed het doet best. Alasan, Noor Mohammed nou was er nou. Noor Mohammed het aan je naam. Ama sab de problemen voor adotitori. Ama sab se sata de passie no de 100%. Dus aan mij gwa door Seva kondre, dan mij go suku jepi. Maar dat nou bedoeling. Juist. Maar je ziet Samsung eigenlijk aan de boom voor de assembleeleden die leg afvolk uit bepaalde tori. Maar je ziet een minister die ziet, daar komt, die leg uit, zou doen dat. Maar dat na sani, maar isap se E Psa jij na kondre die zie. Die abman politiek man. Nanga man de chefe man, want Luku te de biji dage feti toch? Ja, je ziet wel op de kassa. Ja, te de biji dage feti. Ja, want tu chikefertjes. E beta baka futu. Da, opo baka fende ba. Bedena feti tu. Er nooit die front. Dus dat is toch? Je verstaan. Dus je hebt dit type manati. Maar daarom moet dit toch? Daarom Sranan San E Psa dit toch? Daarom Sranan San E Psa dit. Leg je en terwijl taki. Je kan go verifiëren. En someone kan choga kurtu. Dat staat ook toe. Isabi toch? Het is politie van de zand. Het is lek fasande. Ja, natuurlijk. Je verstaan. En undisi. We stem die wan beleid. We stem die ontwikkeling. We stem die serefi. We stem die de chief unufka de ka abe buntamara de grand chica abe buntamara dat temis dome kom back kom face in mesturu dam sim grand chief kom attack opa
Yo, ik heb werk gevonden. En dan zijn ik op boeien kon. Asane go bon. Ja. Isabi toch? Ja. Dat opetjes de mooi cadeau. Altijd. Kanga de sanda. Ja. Maar na tap chikom. Suma opa no do no jono. No ma bij cadeau die opa ara. No, wana toriati. Nee toch? Nee, natuurlijk niet. Apje. En met trots tapje wakasterati. Opa heeft zijn best gedaan. Opa heeft geholpen, van konder go vooruit. Ja. Voor mij abebo. Ja, oma heeft geholpen. Ja. Van konder ga visie. Ja. Want dan oma heeft budgeteer en setting. Opa, oma bij Arki de grafmakers. Nee. Die beleggen uit in een assemblee over bepaalde zaken. Ja, want is op voorzitter de smabeka de vergadering. Ja, misa wat hoor dat? Isabato. Ah, misa wie? Jonga mataki. Sataki. Na oma accident. Opa, ik ga naar vergadering. Maar sataki er en opa no. Mino sabi er mama taki. Mama taki. Juist. En ben dat de posi. dat ben de fossi. Fossi. Unaba sant van nodu Nee, moro. unabe. Sawab no van nodu. Ja. Na yung volk a beleid a Ja. ontwikkeling. Suma tje kafesi. Ah, En programma. inelu usuma na man. Nee. Unelop man. Nee. Welop beleid. Beleid ja. Dat im lobby. Mhm. Isabito. Beleid die nog. En no go redeneer. Lekwa ego wes. Me and me alone. No. Asant no demora modo. Nee. Andere. Nee toch. Asan na woroko yep terawan har terawan kalok tu. Kot na paisi. Ja. No redeneer lek wan miljonair. Die taki teramano maktro miljonair. Mi wan meka money. Ja. Nee. Nyama kandera want wan poti volk. Dan yepu seref temtak poti volk. Ano pina we pina so. Dat uno man do sani. Je verstaan. Want u kan mek moeite. Het is een gezegend land. Ja. Ja? Luku met San E Psa de trakonder. We zijn gespaard gebleven. Ja. Overstroming. Alle die zijn Orkaan, vulkaan, Alle die door dat. ja. Aardbeving. Aardbeving. Fete trasi. Fete, chiri. Ja, zo. Hoe de. Maar ja, want dus maar de lopa zo tor dat. Ja. E brombanti. E win so te wan san kan defte kan je mek jogo. Dus dat. Dat tina notice toe. Want if ya wan bakajari. Je doe wan san na bakajari. Ja. Dan mo karif kon brombanti. Nee. Nee toch. Nee toch. Of mo karif go do lau. Nee. Maar ja, misschien heb je mij door dat. Ja, mi sabi. En dan mek me dat ya wan bakajari. Ja. Ya wan serioso. Natuurlijk. Isabi toch. Ja. Ya wan chip boyti. Isabi toch. Ja. E doe isani. Ja, ik kan jump op bartak ya mam na grond. Maar de bijis ma fi kan da wan pis dape de. Mos parant dape. I verstaan toch. Want wala malak mo ta per na siara. Ja. Zeker weten. Pewa aandeel. Je verstaan. Dat doen taki. Dat je goed. Trusiani na grond. Pranwansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. Je kan jump op na tak. Ai. Mina wat jaja sarana man. Mina wat jaja sarana uma. En mi jepi voor ondersteun. Voor worko die ontwikkeling. Mina worko. Mina go ondersteun. Voor weetjes pakket no me yandiri. Nana biji pori. Dat die pori. Dat die netjes en moro daar keren no boom. Omdat die netjes pakket. Dus dat. Dat want dat ik kon lezen. Ik kon stuk tong. Ik snap het toch. Opposite kistje. Ja? Ja. Opposite kistje. Precies daar niet van. Ja. Maar met mate. Ja. Sabi serefi. En menen na mazar tegen die Gambo. Ja, maar Gambo. Ja. Arki mo Luku man. O tapu. Utide. Maar. O spi tapu. Takamu baka. Yep argeren disi. Fino trove dotit abstrati. Ine trove dotit abstrati. E je pa kondre go morobu. So, ma fosu tapu. Mi awasanif te yunu. Ja. Tag Luku. If he sap tag je libino an garas oso. Ja. Ino me frinyanga stong. Dus me kom bakata pa hersan so duti de. Ja. Fu sorta ki serandana wan garas oso. Ja. Pewe liba ini. Kone frinyi stong we brombanti no so borgo eji oso da we archi wan poku. Da we sluitanga dati. Said if you live in a glass house, don't throw stones. And if
yourself to get up, stand up. Don't give up the fight. Get up, stand up. Stand up for